Dus gaan ze meestal ieder weekend uit. Hij zegt na de verkiezingen: wat jou zus mijn bruid. Hij rijdt in een Mercedes en draagt altijd een pak. Een echte gentleman, maar wel een ouderwetse zak. Mijn zus van 21 heeft verkering met iemand uit Den Haag van de regering. Zij zegt hij heeft iets wat een andere man niet heeft. Altijd even netjes en beleefd. Zo'n 2 keer in het jaar gaan ze naar een galabal. Hij heeft een jas met slippen, weer zo'n zwarte overal. Mijn zus een lange jurk, die sleep over de straat. Ik vraag haar of ze met dat nachthemd al naar bed toe gaat. Mijn zus van 21 heeft verkering met iemand uit Den Haag van de regering. Zij zegt hij heeft iets wat een andere man niet heeft. Altijd even netjes en beleefd. Maar dan is het de grote dag, men noemt het Prinsjesdag. Dat zij de koningin en zo een handje geven mag. Het is wel interessant, maar toch zo'n kerel doet zo raar. Hij blijft per slot van rekening gewoon een ambtenaar. Mijn zus van 21 heeft verkering met iemand uit Den Haag van de regering. Zij zegt hij heeft iets wat een andere man niet heeft. Altijd even netjes en beleefd. Mijn zus van 21 heeft verkering met iemand uit Den Haag van de regering. Zij zegt hij heeft iets wat een andere man niet heeft. Altijd